Eerste paasdag, welkom bij Omroep Zeeland. We beginnen allereerst met het nieuws in Zeeland op deze eerste paasdag. Toen jij vanmorgen waarschijnlijk nog in je bed lag, werd er in de Domburgse bier- en melksalon al hard gewerkt aan paasontbijtjes. Nu ook deze horecazaak dicht moet blijven, besloot de eigenaar om ontbijt te gaan bezorgen. En met succes. Toen ging het ineens heel hard, ja, tot mijn verbazing. Het zijn er uiteindelijk 225 ontbijtjes geworden. Ik ben heel dankbaar dat er zoveel mensen besteld hebben. Zeker inderdaad in deze tijd kunnen we het natuurlijk allemaal heel hard gebruiken. Dus ik vind het echt fantastisch. En dus was het hard werken om alle jus d'orange, fruit, croissants, broodjes en eieren op tijd klaar te hebben en in de juiste tassen te krijgen. Maar er moest ook aan de logistiek worden gedacht. Familie en vrienden werden ingeschakeld om iedereen op tijd te kunnen bedienen. Dat zijn we helemaal niet gewend. We hadden gezegd heel Walcheren. We hadden ook gezegd dat we tussen 8:30 en 8:30 zouden bezorgen. Dus in een half uur moesten we alles bezorgd hebben. En ongeveer ieder dorp in Walcheren en Middelburg, Vlissingen, Rittem, Soeburg, alles was vertegenwoordigd. Dus dat was nog een hele operatie, ja. De paasontbijtjes zijn voor de Domburgse bier- en melksalon een mooie manier om toch nog wat te verdienen. En misschien is het wel een inkomstenbron voor de toekomst. Want de wereld zal voor horecaondernemers niet meer hetzelfde zijn. Daar zijn we heel erg mee bezig. We hopen natuurlijk dat we van de zomer open mogen. Maar ik denk wel dat we heel goed na moeten denken over hoe. Want het zal niet zo zijn zoals het was. Dus we gaan wel wat dingetjes veranderen. Daar word ik ook wel weer enthousiast van, want dat is ook leuk. Dus we gaan het wel een beetje anders doen. Ja. Hey, goedemorgen. Lekker paasontbijtje. Ja, dankjewel. De dag kan niet beter beginnen. In de Zeeuwse natuurgebieden staan handhavers paraat om in te grijpen als bezoekers zich niet aan de coronamaatregelen houden. Bij de boswachterij in Burghaamstede gaat het tot nu toe in ieder geval nog goed. Ja, wij zoeken toch wel de drukkere plaatsen op. Althans waarvan wij verwachten dat het druk wordt. En daar laten wij ons daadwerkelijk zien. En uiteraard rijden we ook af en toe door het bos heen om te kijken van gaan daar geen mensen zitten samenklonteren bij picknicksets of wat dan ook. En dat is eigenlijk op dit moment toch wel de prioriteit. Iets verderop in het bos is het nog rustig. We staan nu vlak bij de uitkijktoren in de boswachterij. Pakweg 100, 200 meter links daarvan. En dat is doorgaans een hele drukke route. En een heleboel wandelaars, hondenbezitters. We hebben hier ruitenroutes, we hebben hier mountainbike parcours. Eentje verderop liggen en je ziet niets. Het is absoluut rustig. Je hoort de vogelgeluidjes en die komen nu echt heel mooi binnen. Ook bij de excursieschuur aan de andere kant van het bos in Westerschouwen is geen kip te zien. Normaal gesproken is het hier een komen en gaan van mensen die wandelen, fietsen. Echt file lopen hier op dit traject. Ja. En nu eigenlijk niks? Nee, bijna niets. Een enkele fietser zie je nu er net weer uitkomen en een wandelaartje. En dat is het. Het is werkelijk, wederom onwerkelijk. De boswachter is tevreden over hoe de dag is verlopen. Uiteindelijk heeft hij geen enkele keer hoeven ingrijpen. Op de A58 is vanmiddag een auto op zijn kop naast de weg beland. De politie denkt dat de auto door een technisch mankement van de weg raakte en daardoor over de kop sloeg. Het gebeurde ter hoogte van knooppunt Stellaplas in de rijrichting van Goes. De twee inzittenden van de auto, een 72-jarige man en een 64-jarige vrouw uit Terneuzen, raakten bij het ongeluk licht gewond. Ze konden wel op eigen kracht de auto verlaten. Vanwege de berging van de auto werd 1 rijstrook korte tijd afgesloten. Het museum Veren is net als alle andere musea in Nederland dicht. Dat is een heel raar gevoel. Een museum zonder bezoekers. De overzichtstentoonstelling van de Middelburgse fijnschilder Piet Rijken in het museum blijft nu ongezien, terwijl er zo hard aan gewerkt is. Het is zeker een jaar voorbereidingstijd kost dat om dat allemaal bij elkaar te krijgen. Maar het is dus gelukt, dankzij een hoop particuliere bruikleengevers en onder andere via de collectie van het Zeeuws Museum en de provincie Zeeland. De tentoonstelling loopt af op 1 mei en het is maar de vraag of de musea dan alweer open mogen en of de tentoonstelling misschien verlengd kan worden. Nou, wij hopen van wel. Inmiddels is er besloten dat we proberen de tentoonstelling tot eind oktober te laten duren. Tenminste de hele zomerperiode. Maar dat moet wel dus met toestemming van de bruikleengevers. Want die hebben nu wel heel lang een lege plek aan de muur. Je kan het altijd vragen, nee heb je, een ja kan je krijgen.
Het weer begon op deze paasdag redelijk zonnig, maar de wind draaide naar het westen en zeker aan zee deed het snel een beetje heilig aan. En er kwamen wolkenvelden tevoorschijn met verspreid ook een paar buien erbij. En vanavond blijft er kans op een lokale bui, vooral landinwaarts. Het is nog rustig vanavond. Vannacht komt er een noordoostenwind op gang met later windkracht 4 tot 6. Het is meest droog vannacht met wisselende bewolking. Morgenochtend is er meer kans op wat regen, maar het zal niet veel zijn. Eerder is het nog een buitje voor het stof. In de middag en avond is het droog met opklaringen, maar het is koud met 10 à 11 graden en de hele dag die noordoostenwind. Na dinsdag is er een nieuw hoogdrukgebied boven Engeland en de Noordzee. Er is dan een matige noordoostenwind met een vrij koude nacht en overdag een graad of 10. Woensdag is het kalm en zonnig weer en dan wordt het 's middags alweer een graad of 16. Daarna komt er weer wat meer bewolking en is het vrij zacht en mogelijk valt er aan het einde van de week ook een enkele bui. En later vanavond om 20:30 en 10:00 nog een documentaire over de carrière van wielrenner Johnny Hogeland. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.